De marketingcampagne om leuters naar de opvoedpunten te helpen is los. Voorheen weer het Centrum voor Jeugd en Gezin, maar dat kwam net echt van de groen. Het grootste verschil is dat ouders nou op een spreekuren terug te kennen mooi vragen. Bij het Zoencentrum in Kammingaborn of in het centrum van de stad. Nevens de politiek sluit dit beter om bij het verlet van de leuter ouden. Ja, we merkten bij veel ouders die we spreken, we hebben ook een oude klankbordgroep, dat wanneer de leeftijd van het consultatiebureau af is gelopen voor ouders, ze gewoon niet zo heel goed weten waar ze hun opvoedvragen moeten stellen. Ja. En ze vinden dat prettig dat het op een vaste plek kan en dat het ook via internet kan of via de telefoon, want het moet wel zo digitaal mogelijk naast een fysiek punt ook zijn. Maar ouders hebben wel de behoefte om soms eens even te horen, goh, wat kan ik nou het beste doen? Het gaat van driftige peuter tot een puber die eigenlijk heel dwars is thuis en eigenlijk ouders best heel goed doen. Maar eigenlijk het even met iemand over willen sparren. Ouders hoeven niet rond te lopen en zich zorgen te maken. Het is eigenlijk heel normaal als je veel vragen hebt.